Hallo allemaal, Dutchies to be. Kun jij je jouw eerste Nederlandse woord of jouw eerste Nederlandse zin nog herinneren? So, can you remember your first Dutch word or Dutch sentence? Or are you perhaps starting to learn Dutch and do you want to know which words and sentences are very important to know when you're a beginner? And also, I'm gonna teach you a couple of words and sentences that are really funny. 3 weken geleden heb ik een post geplaatst op Facebook en Instagram en heb ik mijn studenten gevraagd wat hun eerste Nederlandse woord of Nederlandse zin was. So 3 weeks ago I made a post on Facebook and Instagram asking my students if they remember what the first Dutch word or sentence was that they learned. En ik heb heel veel reacties gekregen en een selectie gemaakt van 25 woorden en zinnen bij elkaar die het vaakst werden gebruikt of die grappig waren. Ik heb 4 categorieën gemaakt. De eerste categorie is die van de basiswoorden. De tweede categorie is die van de basiszinnen. De derde categorie gaat over de liefde. Want veel van jullie hebben zinnen en woorden opgeschreven die met de liefde te maken hebben. En de vierde categorie, daarin staan een paar grappige woorden en zinnen. Van sommige woorden en zinnen die ik vandaag ga bespreken, heb ik al eerder video's gemaakt. Dus als je meer wilt leren over die woorden en zinnen, dan kun je de andere video's hier nakijken. De eerste categorie over de basiswoorden. Het frequentst waren de woorden alsjeblieft of alstublieft. That is either here you go when you give something. Dus als je iemand iets geeft, dan kun je zeggen alsjeblieft of alstublieft. Maar je kunt dit ook gebruiken als je iets vraagt op een beleefde manier. So you can also use this word when you're asking something in a polite way. Bijvoorbeeld als ik mijn vriend vraag, wil je boodschappen doen alsjeblieft? Do you want to do grocery shopping please? So it can either mean here you go, dus je geeft iets, alsjeblieft. Or please, do you want to do something for me please? Wil je iets voor mij doen alsjeblieft? De tweede is dank je wel of bedankt. En dat is thank you. Dus dank je wel of bedankt. Thank you. De derde, dat zijn de woorden zoals hallo, hoi en ook dag, doei. Dus dit is hello and bye. En hier heb ik een video over gemaakt en dat is deze video en de link kun je in de beschrijving vinden. In dezelfde video die je kunt kijken, daarin staat ook het woord goedemorgen of goedemorgen. And this means good morning. So this is also one of the words that a lot of you learned as the first word. Goedemorgen. Nummer 5 is lekker. This is a very Dutch word. Lekker. And this word you can use in a lot of different ways. So if you want to learn that, then watch this video and also you can find the link in the description. Een echt Nederlands woord is het woord gezellig. Oh, ja. I think I have to make a video just about gezellig. Dit woord is typisch Nederlands en ook moeilijk te vertalen. Maar de makkelijke vertaling is dat je iets zegt als je met mensen bent. En het is gezellig, it's nice, it's cozy, you're having a nice time. Of iets over een plek. Bijvoorbeeld een huis of een restaurant. When that feels homey, cute, cozy, zoiets. Dan is dat ook gezellig. En het laatste basiswoord
is gratis. Ook heel belangrijk. Gratis. That means something is for free. Really important word in the Netherlands. Gratis. Dan nu de basiszinnen. Nummer 1 was, hoe gaat het? How are you? Hoe gaat het? En als je wilt leren hoe je kunt antwoorden op deze vraag, dan kun je deze video kijken. De tweede zin is, hoe heet je? What's your name? Or literally, what are you called? Or how are you called? En als je daar meer over wilt leren, kijk dan deze video. Een heel belangrijke zin voor beginners is, ik spreek geen Nederlands. I don't speak Dutch. Ik spreek geen Nederlands. If someone starts talking in Dutch and you are very scared to respond, or you don't speak Dutch yet, you can say, ik spreek geen Nederlands. En de laatste is ook typisch Nederlands. En een vriend van mij vertelde mij dat dit de eerste zin was die hij hoorde. Even kijken. Of even kijken hoor. And if you don't speak Dutch yet, it's like, even kijken hoor. Why are you calling me a whore? Nee, whore is like not really translatable. Even kijken hoor. It's just like a filler word or something. But someone uses this if they have to think like, let me see, let's see. Something like that. Even kijken hoor. Let's see. In de derde categorie leren we over de liefde. En een van de frequentste zinnen die velen van jullie noemden is, ik hou van jou. Ik hou van jou. I love you. Dus een super belangrijke zin. Ik hou van jou. Nummer 2 is lekker ding. Lekker ding. Dit is om te flirten. So this is for flirting when you want to say, you are sexy, you're tasty thing. You're sexy, you're hot. Something like that. Een lekker ding. Een andere is knapperd. Je bent een knapperd. You are a handsome person. Because knapperd is a noun. Knap, je bent knap, is you're handsome or pretty. You can use this for both men and women. Maar een knapperd is you're a handsome or pretty person. En dan mijn liefde. Dit is niet specifiek echt Nederlands. Het is meer een letterlijke vertaling van my love or mi amor. So it's more like a translation literally from my love or mi amor. We zouden eerder zeggen mijn geliefde. Mijn geliefde. My beloved one. Dan het woord knuffels. En knuffels is hugs. Dus een belangrijk woord. Knuffels. Of knuffelen. That's the verb. Ik wil jou knuffelen. I would like to hug you. En dan de laatste. When you're head over heels in love with someone, you could say, ik ben stapelgek op jou. I'm head over heels in love with you. Dan nog een paar grappige woorden. Nummer 1 is totempaal. Totempole. Van de Indianen, de Native Americans. Waarom? Ik heb geen idee. Maar een totempaal. Dan de afstandsbediening. Letterlijk kun je dit vertalen als a distance controller. Afstandsbediening. Dan nummer 3, een spaarvarken. En wat is dat in het Engels? Nou, het is dit. Dit is een varken, a pig. En je kunt jouw geld daarin doen. So you can put money in that to save your money. Een spaarvarken. Want spaar is from the verb sparen, to save. En dan een heel grappige zin. En er waren 3 variaties. En dit zijn zinnen die je hoort als je met het OV gaat. So these are sentences that you will hear when you go with public transportation. Alle 3 de studenten begonnen met dames en heren. So, ladies and gentlemen. Nummer 1, dames en heren.
Welkom aan boord bij de Intercity naar Nijmegen. Welcome aboard in the Intercity to Nijmegen. Oké, nummer 2. Dames en heren, de volgende halte is Grote Markt. So the next stop is Grote Markt. So this is also what you hear not only on the train, but on the tram or the metro or the bus. De volgende halte is. The next stop is. En bijvoorbeeld, dames en heren, de Intercity naar Nijmegen vertrekt over 5 minuten van spoor 8B. What? Herhaling. So, repeat. Herhaling. De Intercity naar Nijmegen vertrekt over 5 minuten van spoor B. So the Intercity going to Nijmegen is departing in 5 minutes from platform 8B. En de laatste 3, daarin hoor je een g of sch. En 3 studenten of 4 studenten schreven dit op omdat ze echt dachten, oh my god. Nummer 1, verschrikkelijk. Terrible. Try this at home. Verschrikkelijk. Nummer 2, het strand. Scheveningen. Scheveningen. So the beach, Scheveningen. And this is a funny story because when we go back to World War 3, when we go back to World War number 2, yes, there were Germans who were pretending that they were Dutch. So we would have this test that they had to say Scheveningen, because Germans say Scheveningen. Scheveningen. Haha, they cannot make the Scheveningen. Also try this at home. En de laatste, €88 en 88 cent. Dat is dan €88 en 88 cent alstublieft. Hoeveel? Just €88 en 88 cent alstublieft. So 88 euros and 88 cents. Also try this at home. And last week I made a video about the g. So if you want to learn more about the pronunciation of g, the g, then watch that video, and that one you can find here. No, you can find the link in the description box down below. Of course, like all the other links to all the other videos, because these were all the words and these were all the sentences. Dit waren alle woorden en alle zinnen. En ik wil alle studenten die hebben geantwoord hartstikke bedanken. Also, I want to thank all of you, like everyone who's watching my video. I want to thank you all from the bottom of my heart that you're watching these videos of mine. Because of you and each and every one of you, I can make these videos and I can grow the community and I can continue with teaching Dutch to you guys, because otherwise I would just be teaching Dutch to my camera. And my camera doesn't need to learn Dutch. So I want to thank each and every one of you. And an extra shout out to my patrons, because over the last year so many of you have supported me, and because of that I could decrease my normal working hours and spend more of my time in making these videos, because it takes a lot of time to make these videos, especially the editing. I'm such a perfectionist. I want to make them like the highest quality as possible that I can do with editing, for instance. So it takes me a lot of time, but I really like to do this for you guys to learn Dutch. So thanks to my patrons who are financially supporting me, I'm able to do this. And I have a December special. I want to thank all my existing patrons and also new ones that are joining my community in December. I want to thank you all with sending you a handwritten card and a small surprise. And tell me in the comments what your first word or first sentence was, and which of the sentences and words that you learned today you liked the most. If you want to learn more Dutch with me and you haven't already subscribed yet, then please subscribe now. If you like this video, please give it a thumbs up and I'll see you in the next video. Okay, bye.